Je bent ook betrokken geweest bij een heel bijzonder project, daar hebben we het vaker over gehad. Ancora. Ja, en vandaag in de prijzen gevallen. Ah, nou ja, trotser kan ik niet zijn natuurlijk. Ik bedoel, Ancora gelijk als nieuwkomer, beste videoclip. Nou, we hebben heel veel tijd, energie gestopt in muziek, in beeld. En ja, dat beloont zich. Dat zie je al die reis naar Ierland. Je ziet het nu terug, dat mensen het toch gezien hebben en het gewaardeerd hebben. En we mogen vandaag die prijs in ontvangst nemen. Nou ja, mooier kunnen we het niet hebben. Prachtig. Kortom, al die tijd en energie die heb je ook in je album gestopt. Dus volgend jaar beste nieuwkomer en beste album. Ja, nou dat zou natuurlijk fantastisch zijn. Maar waar ik ook trots op ben is natuurlijk het album van Thomas Berker. Daar hebben we ook een award voor gekregen. Dus ja, mijn dag gaat eigenlijk niet meer stuk. Eigenlijk gewoon een sterrenschrijver. Ja, dat is ongelooflijk hè. Nou, het is zo prachtig dat je dat allemaal meemaakt. Dat mensen toch waarderen wat je doet. En nou ja, dat we toch mooie muziek maken en dat mensen daarvan genieten. Daar doen we het voor. Kan het ook aan de muur hangen, de prijzen die vandaag zijn gewonnen? Ja, het zijn beeldjes, dus die kun je niet aan de muur hangen. Maar we gaan er wel een mooi plekje voor zoeken in de studio. Want ja, die komt natuurlijk wel eventjes trots in de Wall of Fame te hangen.